Hey, good morning, Elvis. Hey, Sally. Hey, goed zo. Hey, Sally. Hey, Sally. Yeah. Peach, Daisy, Glendy, and Spidey. Ryan and Taya are helping me uh, to make the pasture a bit bigger for Bella, Blomke, and Boukje. But first they helped me, and now they are playing.
Wauw. Wow. Niet goed? Ja. Piet, Belle, Lomke, Sally, Elvis, Yveske, Rijsie. Doe maar Boukje. Kom maar Rijn, kom maar bij mij. Ja, kom maar. Kom maar. Braaf. Goed zo. Kijk mooi. Soms erin ze achter me aan. Doe het daar. Kom maar. Hey Bella. Hoi. Kom maar. Goed zo. Kom maar Boukje. Hey, bellen. Huh? Ik heb het nergens ontdekt. Dat Amerika is. Ja. Bellen. Boukje. En Blomke. Goed in Rijn. Perfect. Kontie. Kom maar Elvis. Gewoon naar achter kom. Ja. Gewoon naar achter kom. Dan drukt ze naar voren. Dus dat is leven misschien. Dat is Elvis en Sally. Ja, ja. Dat ging hij.
Kijk, waar houden ze het van? Wat meer die is van? En waar houden ze nou het meest van? Zij bij de neus al of hier? Je hinders dat bij elkaar altijd zak, kribbeling. Ja, dan gaat hij een kribbeling. Dus dat ik het bieden? En dan hinders altijd zo bij elkaar. En tuurlijk vind ik het ook wel leuk als het even zo op de holle ijs. Dat is Elfje. Sis! Tappie. Hij biedt hem maar bijna. Hij vindt dat. Elvis is al groter als dat, hè? Ik hoop dat het... En hij is nog maar 1 dag oud. Hier daar. Ja, juist geboren. Het is ook Tosken. Nee. Zie je het? Nee. Hoe gek dat niemand dan al een gebit heeft.